I thought, to make life easier, I've actually printed off my PowerPoint slides. So if you want to circulate those, then all this strange language I speak in, you can get an immediate, you don't have to write it down, you can just annotate the slides. But there are hundreds of books out there. I have a bookshelf of books on writing. I read a complete book last month on writer's block. Can you imagine writing a whole book on how not to write? First of all, we go to the great Pitt Rivers, the great archaeologist, who points out a discovery dates only from the time of the record of it and not from the time of it being found in the soil. It's much easier to collect than it is to find time to write. That's something I want to emphasise. All of us collect too much and write too little. Having a degree isn't the same as being able to write. And writing is like riding a bicycle. And some of these things are big, and some of these things are not so big, because if you can write the shortest thing, you can then start writing longer things. My students would come in one at a time, and I'd say, right, sit down, there's your thesis, open it at any page. And they'd open it, and it would be red. I'd been scribbling all over it, and their heart would sink. And I said, right, now look at this. I'd open a drawer and get out whatever paper I was working on, and I'd say, open it at any page, and there was red on my own paper. I said, I'm editing this, I'm editing that. We're massaging both of them to make them better. The finishing point is when the PDF's online or the hard copy drops on the doormat. You've got to get to the end. So many things get half written. This is me. This is a conference where I was editing the abstract volume. I have endeavoured to reproduce all abstracts exactly as they were submitted. However, as explained in the second circular for this conference, there is a strict limit of 200 words per abstract. I have shortened longer contributions accordingly. The record was 324 words. I have also improved the use of English where necessary, corrected spellings, and written a title for one abstract submitted without one. I trust the final product meets with your approval. That shows you what people might submit for abstracts. I'm afraid I'm terrible. As soon as I get a paper, it's comparing the keywords. There are things I go to straight away. I always, if I've got a paper to review, I sit there and I separate out the text from the reference list, and I'm here with a pencil ticking off, making sure everything in the text is in the reference list and vice versa. And that's the first thing I do, and that tells me so much about a paper. The author had missed 5 of his own papers from the reference list. Now, if you miss your own papers, how many of other people's do you miss as well? Yeah. But keywords, I think your point is a very good one. I don't think keywords are explained, and in fact, it's the title and the keywords which tend to be searched by search engines. Hoe bouw je nou een eigen museum? Daar is Publiceren wel een onderdeel van. En mijn vader vond dus uit Limburg een algenknol. Op die algenknol zat een krabbenpootje. Zullen we er iets mee doen? Begin maar. Jochem heeft mij zelf laten schrijven en samen hebben we toen een publicatie gemaakt. De zaal is 1. Maar we willen ons vakgebied paleontologie, paleobiologie willen we populariseren. Daar wil ik een beetje een inkijk in geven. Die entreehal is ongeveer 20 meter lang. 10 meter breed, wat zetten we er nou in als een eyecatcher? En als grote geluk spoelden we toen in 1995 3 potvissen aan in Kijkduin. Dus een grote gebouw erbij kunnen bouwen. Wat gaan we in die grote hal zetten? Dat deed toen nog niemand in heel Nederland niet. Dinosaurussen. En gelukkig kende ik Aart Walen, de enige Nederlandse professionele dinosaurusbouwer. En die hebben gezegd, Aart, kom op jongen, maak eens een mooie expositie. En Aart heeft er een Brachiosaurus neergezet. Een Stegosaurus neergezet, een Diplodocus, een Gasmosaurus en nog veel meer. Van 10 jaar geleden 30.000 bezoekers tot nu 74.000 bezoekers hebben we bereikt door de tuin, ook met modellen. Dus tussen de oude planten hebben we ook de oude modellen van dieren neergezet. Van vis naar amfibie, van amfibie naar reptiel en uiteindelijk ook de mens. We hadden samen een 3/4 kies gevonden. Die kies is 2 bij 2 centimeter. En dat bleek van een Gallicotherium te zijn. Dat zei tenminste Jan van der Maan, een oud studievriend van mij, een heel goed bekende botterman. En hij zei, ja, dat is een kruising tussen een pony en een
Gorilla. Ja, dat weet ik nog niet veel, Jan. Ik heb het nog nooit in Nederland gevonden. We gaan uitzoeken, wetenschappelijk. Wat is het voor iets? Het blijkt zo'n dier te zijn, hoe ziet het eruit? Daar moeten we een model van maken. En uiteindelijk is het NOS-journaal hier ook geweest. En Noud Peters gebruikt de foto's weer van dat beest en de informatie in een populair boek. En het populair boek kan hier weer gekocht worden. Ik ben een WPZ-lid met een belangstelling zoals de meeste van jullie die ook hebben, denk ik. Zoeken, vinden, enthousiast worden en daar iets mee gaan doen. Als je besluit om daar iets mee te gaan doen, of een boek te gaan maken, dan moet je natuurlijk even kijken, ja, hoe pak je dat aan en wat doet zich daarbij allemaal voor. En voor mij begint dat verhaal ergens in eind jaren 80, begin jaren 90 van de vorige eeuw. Toen ik met enige regelmaat op deze plek hier aan het verzamelen was in Liesel. En op het moment dat er zich dit voordeed, kwam ik bij Dick thuis en Dick die zei, daar moet iets mee. En zeker toen bleek dat er behalve deze halve kies van die Adancus nog een tweede kies boven water kwam. En dat was een kies van een man Borsoni. Hij is bijzonder, of je denkt dat hij bijzonder is, of iemand zegt tegen je, het is bijzonder. Het roept vragen op. Je gaat dat onderzoeken, je gaat literatuur lezen. En het eind van het verhaal is dat je eigenlijk het eindresultaat van dat onderzoek toch op de een of andere manier wil vastleggen. En daar begon eigenlijk het publiceren en het plezier van dat je zoiets gaat doen. Voor mij begon dat op dat moment eigenlijk. Ik denk dat alle drie die redenen die ik hier noem, dat die voor ons een rol gespeeld hebben bij dat publiceren. En waarin ga je publiceren? Als je heel veel ambitie hebt, dan ga je misschien hier iets proberen, dat hebben wij nooit gedaan. Of je komt hier terecht. Het is een Engelstalig tijdschrift van de WTKG. Daar hebben we wel een paar keer iets in gepubliceerd. Cranium, een erkend goed medium. We kunnen ook naar Gromboog en Hamer hebben we een keer gedaan. Afzetting hebben we een keer iets gepubliceerd. Deinsia. Je kunt een tijdschrift van uit de serie zeg maar, uitzoeken of bedenken. Contact daarmee maken. En dan zul je in het algemeen een heel welwillende houding en ook met name hulp van die mensen krijgen. Maar de doelgroep is wel belangrijk, want dat bepaalt ook een beetje dat op het moment dat je gaat schrijven, dan moet je die doelgroep steeds een beetje in je achterhoofd houden. De uitgever van mijn 3 boeken, dat waren in alle 3 die gevallen 2 musea. We beginnen met, tenminste, er zijn verschillende manieren om te tekenen. Voor botten vind ik handig het bot neer te leggen op het papier en dan met een potlood de omtrek te tekenen en dan wel zo dat het klopt. En om dat te doen kloppen, moet met 1 oog recht boven het bot blijven. Dus boven de omtrek moet gevolgd worden. Dat zal ik straks voordoen in het echt. Weer gaan geven de punten in het bot zelf.